Doks, wat ga je doen? We moeten hier staan, jongens. Omroep Friesland. Wat langer zijn. Omroep Friesland. Ik heb 6 vragen voor jullie. Beetje op, beetje af. Kennen jullie dat allemaal een beetje? Beetje op, beetje af. Jawel hoor. Hebben jullie ook een idee wie is de favoriet? Wie is dat? In ons team? Ja? Ja, Piet, denk ik. Piet en Jamie. Doks wil nu de schuld bij iemand anders. Schuld. Laten we maar snel beginnen, dan maak je direct in. Doks wil de blame van zich afgooien. Heerenveen en Cambuur speelden in totaal 65 keer tegen elkaar. Sinds 1964, dat weet u natuurlijk allemaal, dus het oprichtingsjaar van SC Cambuur. Wie won het vaakst? Is dat petje op Heerenveen, petje af Cambuur? Wat was petje op was? Petje op Heerenveen, petje af Cambuur. Ja, ik vrees het bang voor. Gaat Jamie het niet doen? Ja, moet nog eentje. Als iedereen het nu fout heeft, ben ik winnaar, hè? Ja, dan ben je meteen klaar. Weet je zeker? Nee, doe je. Hey, doe je. Petje op Heerenveen. Probeer het, jongens. Doe je. Goed gedaan, man, Jack. Bedankt Jamie voor alles. Elke vraag eentje. De snelste strafschop in de Eredivisie ooit werd gegeven tijdens de wedstrijd op 19 oktober 2014. Heerenveen kreeg in de thuiswedstrijd al snelle strafschop. Was dat petje op na 9 seconden of petje af na 12 seconden? Oh, deze weet ik. Volgens mij is het 10 seconden. Moment van overtreding of dat hij het is gegeven 9 of 12. Kun jij hem er gewoon uitsturen? Ik zet hem op, man. Ik weet het ook niet meer. Het was 10, dacht ik. Kelder gaan we Ja, finale. dat zie je, dat zei ik ook, man. 9 of 12. Dus dan, Ik wat zou zou je dan 10. kiezen? Want ik kan me herinneren, man. Dus 9 is petje op, hè? Hij probeert. Negen. Hij geeft je eigenlijk nog een hint nu, hè? Ik stond op het Dat veld. is lange bal, lange bal. Hij stond op het veld. En? Het is petje op, 9 seconden. Ja, doei. Dat is wel favoriet. Ja, toch? Ja, ja, toch? Donker, je stond op het veld, zeg Twee je. stukken Friese naar huis gestuurd, hoor. Twee stukken Friese naar huis gestuurd. Heerenveen en Cambuur speelden de jaren 70 en 80 niet op het hoogste niveau, zoals het ook net al zei. Daar kwamen in de jaren 90 veranderingen in. Welke club promoveerde als eerste? Was dat petje op Cambuur, petje af Heerenveen? In welk jaar? Maar als je nou opdoet, ga je er sowieso niet uit, hè? Dan ga je er gewoon De een promoveerde in 1990, de andere winnen. in Je wilt toch 92. winnen? Ja, volgens mij was het 91. Dus petje af Heerenveen. Oké. Dan moeten we door. Dat is gelijk spel, toch? Gewoon door, hè? Ja, door. ja. Alle drie blijven staan. Oké. Je had gewonnen, Pik. Sleep Hij houdt gewoon Ik constant hou op. gewoon op. Ik hou gewoon op. Ja, tuurlijk. Wie is de topscorer aller tijden bij Cambuur? Is dat petje op Sander van der Heijden, petje af Jan Bruin? Zet op, man. Nee, Sander, deze- Pik. Sander is tweede, Jan Bruin is eerste. Daar op de kleedkamer. Is Legend. het aantal ook? Jan Bruin. legend. 125 toch? Nee. Nee, jongens. 73 voor Jan Bruin, 66 voor Sander van der Heijden. Oké. Dus Wat keurig. heeft Muren dan? Jullie gaan nog gewoon door. In 2014 won Cambuur na 20 jaar weer eens de Friese derby. Na 4 minuten kwam Cambuur al op 1-0. Wie maakte die goal? Is dat petje op? Ook Betje? Petje af? Elvis Manu. Welke pot? Sorry. Welke pot? 2014. Cambuur won. Cambuur thuis. Na 4 minuten kwam Cambuur al op 1-0. Speelde Heerenveen helemaal weg. En wie Patje scoorde op de- was... Petje op? Ook een beetje. Ook Betje. Petje af? Manu. Oh, Petje. Gaat hij expres? Nee, op bedje scoorde de 4-0. Vriendje, hij gaat expres doen. Hij gaat expres doen. Scoorde de 4-0. Ah, net 3-1. Maar Dan is het 3-1. Nee, is Manu. Is het niet ook best? Nee, Nee, jongen. is Manu, 100%. is dit jullie... Oh, is dit jullie definitief antwoord? Ja. Jullie gaan allemaal weer gewoon... Maar Oké, maar het is wel goed. Elvis Manu. Ja. Heel goed. Dan de laatste vraag, voordat we naar de benaderingsvraag toe gaan. Jullie voelen de spanning al, zie ik? Jawel. Mooi. In 1980 won Heerenveen thuis met 2-1. 1980, hè? Weet je het nog? Wie scoorde de goal voor Cambuur? Is dat petje op Henk de Jong, petje af Fouke Boy? Wat is het? Ook mooi, ja. Ik denk dat zijn knie was al snel. Ja, daarom. Nee. Foukeboy. Hebben ze beide voor Cambuur gespeeld? Dit is een strikvraag. Foukeboy. Misschien een andere Henk de Jong. Heeft Henk de Jong voor Cambuur gespeeld? Ik heb echt Geen Dat idee. is niet een petje op, petje af vragen, hoor. Nee, Maar nee, nee, volgens mij niet. jullie hebben het ook alle drie goed, hoor. Dus vandaar dat ik het zeg. Ja. Petje af, Fouke Boy, die scoorde. Komt-ie. Heerenveen en Cambuur troffen elkaar dus, zoals ik al eerder zei, hebben jullie natuurlijk onthouden, 65 keer. Hoeveel doelpunten maakte Cambuur in de Friese derby? 118.
Hey, what the fuck. Dit kan je niet serieus nemen. Ik zet 75. Wacht even, Brei, 115? Zei je? Ja, is goed. Dat is 118. 118? Oké. 75. 75. 65 wedstrijden. Derby wordt vaak gescoord, hè? Ja. Ja, het is wel veel eigenlijk. Ik zeg 115. Mitchie? 68 keer gespeeld. Nee, 65 keer gespeeld. Hoeveel keer gespeeld? 65. 65. Hoeveel goals dan? Ja, niet zoveel eigenlijk. Een stuk of 50 denk ik. 50? Ja. En jij zei? 75. Het is 68. Dus de winnaar is Kelvin McIntosh. Ja, dankjewel. Hoe voelt dit? Ja, dat vind ik echt heel leuk. Ja. Zeker weten. Ja, dankjewel. Ja, gefeliciteerd man. Ja, bedankt. Wil je nog mensen bedanken? Nee, ik heb het zelf gedaan. Snap je? Ja. Nu moet je nog een keer, Als hè? prijs mag je het dus opnemen tegen de winnaar van Heerenveen. Dat doen we morgen. Hier. Morgen zijn we vrij. Nou ja, waar is nog even de vraag? Nee, we nemen het niet morgen op. Maar morgen neem ik Heerenveen op. Oké. En dan daarna gaan we... Ja, nee, prima. Ja, vind ik leuk. Dankjewel. Echt waar.